onderzoeken we hoe modebewust de Fries is. Is de Fries überhaupt wel modebewust? Of is hij in een mega dead t-shirt, in een strakke blauwe spiekerbroek op kolom? Bestaat er überhaupt zoiets als een stereotype Fries? We kennen het jood onderzoeken. Welkom in de Friese Fashion Fauna. Het is een grote kleurrijke jungle van design en stijl. Hier zie de testosteronus puberalis. Opvallende signaalkleuren en een sportieve look binnen kenmerken. Dit vanwege de behoorlijk wilde hormoonhuishouding en grote paringsdrift. De duocopie, wat ik ook zie, leeft altijd in peren. Together proberen ze eenheid uit te stralen. Het is de meest simultane soort in de Friese Fashion Fauna. De XXL Kimbos loopt er weinig aan van zijn omjouwing. Hij is te herkennen aan de vele tonen en de bijzondere persoonlijke verzwaringen. Ondanks dat er wild in hier zit, sluiten we er toch in om een wufke te vinden. De urbanist is te herkennen aan zijn accessoires. Dit is meteen een statussymbool binnen de groep. Hij gedraagt door de dik op onderskierende manieren. Sommige exemplaren hebben een eigen rollenvanger. De baar hiermaris is de vruchtbuste soort in de Friese fashion. De men besteedt het soortdier aan vruchten en minder aan haar eigen outfit. De Trillus billis is een snel groeiende soort en te herkennen aan het feit dat ze neer van huis gaan zonder tinten. Ze hebben wel moeite met vinden van stokken. De voetbalpoedel jaagt oeren naar een prooi. Vaak komt ze met meer thuis dan nodig is. De Kikmo Waterbird is het rijstige exemplaar in de Friese Fashion Fauna. Hij is gauw tevreden en dit komt ik tot uitdrukking in zijn kledingkeus. Volgens de westerse Faro-deal heeft de Fries lang hier, een baard, een leren jekje, een rockshirt, een blauwe spiekerbroek en rent er de hele dag op klompen. We zullen zien of een file kennen. Hé Frank, is dat een man, ik? Nee, ken niet. Nee, die ken je. Is dat Vlagaffer? Oh, dat had ik even gehoord. Hé Frank, is dat een kerel, ik? Nee, die ken ik net. Nee, die ken ik niet. Net één kent die man. Volgens mij bestaat uw stereotype Fries helemaal net. Dit stritje hier, dat schijnt dus de Friese PC hoofdstrit te wezen. Als je dus wat chics kepen wil, dan moet je dat je kepen. Maar ja, als ik een stel wie zoek krijgt wij bedoel je? Als we het om morgen gaan, kunnen we natuurlijk net om Hans in. Hans is de enige couturier van Friesland. Hans, hoe modebewust is de Fries nou, Franke? Nou, die is eigenlijk heel modebewust. Je mag het niet vergelijken met het Westen, want we hebben het nu over Friesland. Maar die ontwikkeling van de afgelopen 25 jaar, die is gewoon stormachtig geweest, die ik hier meegemaakt heb. Echte Friesen dragen volle meer dan alleen maar alpinopetten. Als jij nou net tevreden bent met jouw uiterlijk, wat ik me heel goed voor kan stellen met al die klompfutten en kolenmem in de provincie, dan kan je je plastisch helpen litten bij een Frieske privékliniek. Daar kan je voor heel weinig geld helemaal vol blaffen litten bij botox. Als de operatie beginnen kan, stiet er een specialist van je kleer die het wachtje kent om aan de slag te gaan. Als alle taarriedings die in binnen, worden je met de meest moderne apparatuur afgeholpen van jouw grutte mem of jouw vetgordel. In de uitsleepkamer lees je om een oren modebewuste mensen bij te komen van de behandeling. Als je ook nog hersteld binnen, kan je jouw in de privétuur jouw aanpassing voor het eerst aan de buitenvrouw tonen. Als de behandeling niet in is, kan je op een grutsk de dik op. Vaak is net te zien dat je een correctie dwaalitten hebt. Met het Noors van details. En dan natuurlijk nog de tips en de tricks en de do's en de don'ts voor de Friesen. Het is best goed steld bij de fashion in Friesland. Alleen het kleurgebruik kan nog stik beter. En twa hel je in je meteen, dat kan echt niet meer. En als je dan klein keepje, zorg er dan tenminste vol dat het past. En op cosmetisch en esthetisch gebied is er van alles te vinden hier. Connie, Sylvie, Estelle en alle andere voetbalvrouwen, die gaan natuurlijk naar Milaan, naar Tokio of naar Parijs. Of natuurlijk naar Hans. En dan hebben we nog een tip van Hans. Blijf vooral jezelf, laat je niks aanvragen. De Friese fashion met de Friese correspondent er in ieder geval stikt beter uit,